De bomen worden langzaam kaal. Waarom gebeurt het allemaal? Dat komt omdat het winter wordt. Straks gaat het buiten vriezen. Het is daarom dat de bomen nu hun blaadjes gaan verliezen. Leren oer- en maitaal wiels je mij de hele squallen dwaande binnen met een poëzieroute. Ben van de Waard die in Boelenslone mochten dat vreed ondervinden. Nou, eigenlijk vind ik dit best wel leuk, want wie mij ik mij een groep rennen en van ben opletten en dat vind ik wel leuk. Nou, best wel leuk. De keer ik leren en al, ik bij groepjes. Het is gewoon hartstikke leuk. Dus eigenlijk, je hebt door de hele squal heb je oerige activiteiten, van liedse band tot oude band. En die doen gewoon alle activiteiten met poëzie. En nou is bij dit is nog het bijzonder dat het meertalig is, dus het is Fries en Nederlands trommelkoor. En wat je eigenlijk maar kent is op een leuke manier het poëzie stimuleren voor de band, dat ze in aanraking komen met die poëzie. En want over het algemeen is poëzie vaak wat, het is wat dreig en het is wat voor oudere meesten, dit, dat. Maar wij proberen juist heel erg voor de band te maken en dat hun het heel leuk vinden. Zal ik ooit leren stil te wezen? Ik draai in mijn sliep, het bed krijkt en piepet. Ik prommel je en voeter je, trommel je en toeter je. En dream ik van mijn scotje op de scooterje, dan sjonk mijn het bedoem, de doem, de doem. Met help van de leskisten meertaligens waart de poëzieroute vreed lanceren. Studenten van de PABO begeleiden de route door de squallen heen. De kisten waard Utrecht onder de burgemeester en wethouder van Achtkarspelen en de Bopperskwalse directeur. Poëzie misschien een beetje meer tastbaar maatje dan alleenig worden? Ja, klopt. Ook omdat we het voor alle groepen doen, dus groep 1 tot en met 8. En voor de onderbouw is het best wel lastig, omdat poëzie altijd gerelateerd wordt met het lezen ervan. Terwijl poëzie ook het tekenen kan zijn of het dansen. En zo maken we het eigenlijk bereikbaar voor alle leeftijden. Wat vinden de Bernheins de leukste taal? Fries of Nederlands? Nou, allebei wel een beetje. Want Nou, Fries vind ik ook wel leuk om te praten, maar het meeste praat ik wel Nederlands. Maar ik probeer steeds meer Fries te praten. Ik vind Fries omdat het correct wat makkelijker te praten is. En omdat je in Friesland wen je, dus dan is het wel het beste om Fries te praten. en Marit, wat vies jou de mooiste taal? Fries of Nederlands? Nederlands. Dat vind ik makkelijker om uit te spreken. Ik ram mij een klap 2 glazen op tafel en skotje de cola. Dop van de cola. Wat dichter Arjan Hut, wie onwijzig bij de poëzieroute. Hij zocht ook dat poëzie nog wel een treuke broeken kan. Maar het is eigenlijk op een hele boetelijke manier met taal omgaan. En toch de taal te broeken en daarmee te watchen en te bouwen als een soort Lego. Dat leerst ik heel volle. En als je zelf een keer een gedichtje maken hast, dan ben je er ook niet meer zo benauwd van letter om een gedicht te lezen. Want mijn grote meesting is het vaak zo van poëzie, daar snap ik dan niks van. Dat is niks voor mij. Alsof het in een soort rietsel is wat dan oplossen moest.